Sim, nós firmamos acordo junto com HOH, com HOH Academy, onde conjunto nós começamos a trabalhar riba diferentes projetos de certificado de zorg, que é o primeiro stap para com nós por trabalhar junto para chegar a bachelor de verpleegkunde, onde a Universidade de Aruba brinda a plataforma de qualidade de educação e assim também que nós por crescer junto e por trazer opleiding contextual para Aruba, para assim também nós por brindar nos mercado aqui na que tem que ser de parte de zorg aqui todo dia mais para nós por seguir trabalhando junto e também nós provar que não somente por de bachelor, mas também de lifelong learning, de diferentes de outra necessidade que nós ter para nós seguir profissionalizando nos ainda na kuta de zorg. Heel veel van ons onderwijs is niet toegankelijk in Aruba. Dus we kopen onderwijs in en dat wil zeggen dat we daardoor afhankelijk zijn van andere onderwijsinstellingen. Dat onderwijs heel vaak online wordt gegeven en veel onderwijs komt uit Nederland. Dus omdat je daar een tijdsverschil hebt, wil het ook zeggen dat onze studenten vaak 's nachts in de les moeten gaan zitten. En dat heeft echt wel wat nadelen, want ja, niemand vindt het leuk om 's nachts een paar uurtjes voor de laptop te gaan kruipen. Komt daar ook bij dat de lessen zijn altijd wel in het Nederlands en veel van onze medewerkers kunnen wel Nederlands, maar je merkt dat de interactie is gewoon niet mogelijk als je achter een laptopscherm zit. Wat we nu hebben gecreëerd is dat lokale docenten alle lessen gaan geven. Daardoor heb je veel meer aansluiting bij wat onze studenten echt nodig hebben. De inhoud van de lessen is ook afgestemd op wat er nodig is voor Aruba. Als studenten iets niet van de eerste keer begrijpen, dan kan een docent in de eigen taal, in het papiamento, toch een beetje extra context bijgeven. Dus we zijn ervan overtuigd dat het leerrendement van deze studenten echt wel gaat verbeteren en dat het een groot effect gaat hebben op de kwaliteit hoe wij onderwijs gaan organiseren. Ja, de samenwerking die we vandaag hebben ondertekend aan het kracht door middel van een MOU laat zien dat het zowel het HOH Academy als ook de Universiteit van Aruba allebei heel veel meters hebben gemaakt de afgelopen jaren. En we samen willen verder bouwen aan de toekomst van de zorg op Aruba. En dat we samen gaan zorgen dat we meer opleidingen voor onze studenten op Aruba kunnen gaan plaatsvinden. En dat doen we voor het HOH, maar ook voor IMSAN en voor Respaldo. De Universiteit van Aruba gaat ons daarbij helpen op een heel hoog niveau, zodat het papiertje wat je gaat halen ook echt waarde heeft. En het is nu nog niet volledig geaccrediteerd, maar dat gaat het in de toekomst wel zijn. En dan hebben we weer een hele mooie stap bereikt, waar ik ontzettend trots op ben dat we met het ziekenhuis van Aruba kunnen blijven bouwen aan de zorg en de toekomst van Aruba. No sempre tem.